Haar stem zo hemels sprak: ga snel. Maar bij het schijnsel van de maan, voor klokslag 12 moet je vluchten, is het feest voor jou gedaan. Ik bezocht het bal gelijk een dame. Hij vroeg mij ten dans, de prins. Wij werden daar op slag verliefd, verlegen, blozend enigszins. Toen plotsklaps, de klok sloeg 12, de betovering haast voorbij. Ik vluchtte weg van het bal, naar buiten, snel naar huis. Dag prins van mij. Al op mijn vlucht verloor ik daar mijn glazen muiltje bij het kasteel. De prins, hij vond het op het bordes, dit magisch, wonderschoon juweel. Door stad en land ging hij op zoek naar mij, het meisje van zijn dromen. Slechts mij behoort het muiltje toe, mijn tijd is nu gekomen.